Bouwen rond het Viersemeer discussiepunt. Het is donderdag 29 april. Dit is Zeeland Nu. Wel of geen hoogbouw in Jachthaven. Blij om niet Zeeuws te zijn. En praten over vrijheid met soep. Goedenavond. Bouwen rond het Viersemeer blijft een gevoelige kwestie. Nu blijkt dat de VVD in Goes hoogbouw in de jachthaven van Wolvaartsdijk prima vindt. Maar natuurorganisaties zijn fel tegen. Zij willen wachten met bouwactiviteiten tot er een nieuwe visie is over hoe het gebied eruit moet zien. Maar ondernemers zijn dat wachten beu. Natuur is heel belangrijk. Is echt belangrijk. En ik denk dat er niemand is die dat gaat ontkennen. Maar het gaat om het evenwicht. Ondernemers in Wolvaartsdijk wachten met smart op de gebiedsvisie Viersemeer. Dat is een overeenkomst die is bedoeld om de natuur te beschermen. Mag er bijvoorbeeld nog worden gebouwd aan het meer? Die gebiedsvisie is in de maak, maar ondernemers willen door. Wachten, daar kun je niet van eten. Je moet zorgvuldig je besluiten nemen, daar zijn we direct over eens. Alleen zeg ik op mijn beurt, er is ook een keer een tijd van besluiten. Met alleen visies maken gaan we er niet komen. Toch zeggen natuurorganisaties nog even geduld. Want de verwachting is dat de nieuwe gebiedsvisie over een half jaar een feit is. Maar wat moet je in de tussentijd als ondernemer? Nou ja, misschien alvast een stap maken in de planontwikkeling. Mogelijk al met ons om tafel om te kijken wat er wel kan en wat er niet kan. Maar niet bouwen? Niet bouwen. En zeker niet aan de rand van het Viersemeer. Dat gaat op dit moment niet. Maar Stan Jaspersen van de VVD, zelf recreatieondernemer in Wolvaartsdijk, vindt dat bouwen aan het meer wel moet kunnen. Er bestaan plannen om appartementen te maken in de haven. Een goed idee, vindt hij. Ik denk dat dat binnen proporties mogelijk moet zijn. Ik denk ook dat het de haven verrijkt. Als je nu hier liefst winters komt, woont hier niemand. Zelfs hoogbouw in de haven sluit de VVD'er niet uit. Misschien moet je juist zeggen, nee, ik maak het wat hoger. Ik maak het heel slank. Zodat het bij wijze van spreken als een kerktoren en een molen in het landschap staat. En dan kun je misschien wel met een paar appartementen minder toe. Omdat die bovenste misschien wel eens voor veel geld zouden kunnen gaan. Het gaat harder achteruit in het Viersemeer dan in de andere deltawateren. We moeten een nieuwe balans zoeken tussen recreatie en natuur. Ik praat erover door met politiek verslaggever Marcel de Kranen. Ja, hoogbouw in zo'n jachthaven, daar zal niet iedereen enthousiast over zijn. Nee, het ligt natuurlijk gevoelig. Hè. Sowieso, hoogbouw aan het Viersemeer is toch een beetje vloeken in de kerk. De VVD zegt ook niet dat willen wij per se, maar ze houden die mogelijkheid open. Maar veel mensen zullen toch vinden dat het lelijk is en dat het landschap aantast. Ja, nu lijkt het alsof er niks mag, maar op dit moment wordt er flink gebouwd in Wolvaartsdijk. Jazeker, camping De Veerhoeve, of voormalig camping De Veerhoeve moet ik zeggen. Die wordt nu in hoog tempo omgeturnd in Roompotpark Veerse Kreek. Met luxe villa's, het zijn echt hele grote huizen daar. En dat steekt nogal bij sommige ondernemers, want die zeggen ja, zij mogen alles en wij mogen niks. Ja, hoe kan het dan dat hier wel gebouwd mag worden? Nou, er is een heel groot verschil tussen mensen die pal aan het water zitten met hun bedrijf. Hè. Die staan eigenlijk een beetje on hold, de vergunningen daarvoor. Maar je hebt natuurlijk bedrijven zoals De Veerhoeve, die camping. Ja, die hebben al een bestemmingsplan en die zitten net iets verder van dat water af. Nou goed, het hele Viersemeer en alles daaromheen zal nog wel een hele tijd spelen. Dus die discussie die houden we nog wel een tijd. Dankjewel, Marcel. Zeeland heeft vanaf vandaag een tweede lid in de Tweede Kamer. Joba van den Berg uit Goes voor het CDA. Ze zit er tijdelijk voor 4 maanden, omdat een collega van haar partij overwerkt is. Van den Berg werd vorige maand bij de verkiezingen net niet gekozen. En daarvoor heeft ze al een aantal jaren in het parlement gezeten. De andere Zeeuw in de Tweede Kamer is Jacqueline van den Hil van de VVD. Dierenpensions hebben een slecht jaar achter de rug. Mensen gingen amper op vakantie en werkten thuis. Gevolg geen dieren in de pensions. Toch investeerde Nelianne Jansen in haar hondenpension in Arnhemuiden, want zij denkt dat dit de stilte voor de storm is. Tijdens de coronacrisis hebben meer mensen een hond genomen en die moeten straks weer opgevangen worden. Tijdens vakanties, maar ook steeds meer overdag. Je ziet steeds meer dagopvang. Dus voor mensen die werken, ja, dan moet die hond toch ergens naartoe. Dus het is een soort eigenlijk kinderdagverblijf, maar dan voor honden. In het natuurgebied De Manteling tussen Oostkapelle en Domburg zijn houten afrasteringen neergezet. Het gaat om 2 hokken van 10 bij 10 meter op een open vlakte, met daarin onder meer kruipwilgen.
En in het bos staan ook 2 afrasteringen van 2 bij 20 meter. Hierin worden jonge boompjes opgekweekt. In dit geval gaat het hier om eiken, die typische dwergeiken van de manteling, omheining. Omdat die jonge aanplant wordt hier opgegeten door met name het damhert. Dit experiment wordt nu gedaan om te voorkomen dat in de loop der tijd het karakteristieke bos misschien verdwijnt. En dat wil Staatsbosbeheer niet. Nou ja, dan krijg je inderdaad een ander landschap. Dat kan ook heel mooi zijn, hè? Zonder dat bos, maar niet het typische mantelinglandschap. Dus je moet nu actie ondernemen. Het Zuid-Hollandse dorp Sommelsdijk viert vandaag de onafhankelijkheid van Zeeland. De enclave in Holland werd 216 jaar geleden bevrijd van Zeeland. Genoeg reden voor hen om de Sommelsdijkse vlag uit te hangen. Wij zijn erg trots wel dat wij Holland zijn. Maar nee, terug naar Zeeland, nee. Waarom niet? Wij zijn altijd erg gericht op de economie en op de mensen van Rotterdam en regio. En ondanks dat wij wel het dialect hebben wat onderdeel is van het Zeeuws, rijdt men hier over het eiland en denk je inderdaad van, joh, het is Zeeland, maar ja, wij voelen ons toch echt veel meer Hollander dan Zeeuws. Tja, dan moeten we het heft maar in eigen hand nemen. Stuk beter. Samen eten en praten over vrijheid. Dat is het idee achter de soep die overal in Nederland op Bevrijdingsdag wordt gegeten. Vrijheidssoep. Het recept wisselt elk jaar, maar het doel blijft hetzelfde. Vieren dat we in een vrij land leven. Vrijheid is niet voor iedere inwoner van Nederland vanzelfsprekend. Tot voor kort waren Noorjan uit Syrië en Umayma uit Jemen allesbehalve vrij. Nu wonen ze in Terneuzen en maken we samen de vrijheidssoep. Denk je dat de kokosmelk er al bij kan? Ik heet Noorjan. Ik kom uit Syrië. Ik ben 16 jaar. En ik ben al 2,5 jaar in Nederland. Ik ben Umayma. Ik woon hier bijna 1 jaar en half. Ik ben al 17 jaar. Ik vind het hier een heel mooi land. Een rustig land. En het is veilig hier. Hier is het veilig. Jemen was tot nu gevaarlijk. Noorjan was 8 toen ze vluchtte voor de oorlog in Syrië. Met haar vader, moeder, zusje en 2 broertjes. En ze kwam in Turkije terecht. Ja, ik moest wel werken. Ik was 9,5, bijna 10 jaar. Want mijn vader was ziek. En mijn moeder ook. Hij had hartprobleem, papa. En mijn moeder heeft ook een probleem met neurologie of zo. En mijn broer, die kleine, moet ook oppas gedaan geworden. En ik en mijn broer moesten werken in een naai. En zeg maar kleren naaien en zo. En dat had ik 3 of 4 jaar gedaan. Ja, 4 jaar gedaan. Elke dag? Ja. De hele dag? Ja, vanochtend 8 uur. En tot 8 uur 's avonds. Dat vond ik het heel moeilijk, maar niks aan de hand. Al die tijd ben je ook niet naar school geweest? Nee, kon dat niet. Nee. Dus je bent pas weer naar school gegaan toen je hier in Nederland was? 2 dappere meisjes die nog maar net de smaak van vrijheid hebben ontdekt. En zo jong als ze zijn, heel goed weten wat die vrijheid betekent. Voor mij betekent het leven, zeg het maar. Als je geen vrijheid hebt, dan ben je zelf als iemand die dood is. Maar gelukkig, iedereen heeft vrijheid hier. En ben ik heel blij hier. En ik bedank de heel Nederland dat ze ons tot nu bewaard hebben. Soep is klaar. Dag 2 van de open terrassen. Maar vandaag met iets minder goed terrasweer. Vooral in de ochtend viel gestaag regen en dat bleef lang hangen. Ook nog toen de terrassen opengingen om 12 uur. Daarom pleets en warmtebranders. De echte diehards gingen gewoon zitten. Warm was het ook niet echt, met maximaal 8 tot 9 graden. Morgen wordt het ietsjes warmer met zon, stapelwolken en ook nog wel een bui. En dat was Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond.